Nou het vuurwerkverkeer weer uiteenzet is, weten vuurwerkliefhebbers massaal de verkeerpunten te vinden. Het is echt vreselijk druk. Staat er ook nog nooit gewoon als dit hier. Ik vermoed dat wij de eerste dag, denk ik wel haast wel de helft meer verkocht hadden dan de jaren daarvoor. Ja, het rent goed. De voorbestelling zou heel prettig worden. Geen grote bestellingen. Dus nou rent het lekker trouw. Er is voor elke ding wel wat te krijgen. En mensen zijn net zuiniger als oorjaren. Een meterpakket en wat oorliedse denkjes en een oorliedpakketje. Net vol een groot spel. Wat vuurpotten hebben we gekocht. En wat knalvuurwerk voor de jongens. Net te volle. En wat aardig ietsje. Wat voor de leuk even? Even voor de leuk, ja. Hoeveel win je kwijt ongeveer? Ja, wat zou het zijn? 14'tjes, 18'tjes, iets. Wie had even besteld via internet. Nou ja, de jongens met al wat haar. Wat sieren, denk je, wat knetterlintjes en wat knalspul. Dat vooral net hele grote pakketten of zo. De grotere potten, tussen de 100 en de 150 euro, zeg maar. Die worden echt een hele prutte verkocht. Siervuurwerk is dus in trek, want vuurpilken en knalvuurwerk, dat mij niet meer. Er ben nog steeds want die er bol om vregen. Ja, je nog astronautjes, maar die namen zitten erin. Hè? En dat knallen, ja. Maar dat mij niet meer. Ja, sneu, vooral voor de band. Ben komen alle jongens en die willen alle graag knallen. En vroeger dan ronden ze op straat met een poetsje, met astronautjes erin. En maraak zitten, ja, dat is er nou helemaal niet meer. En dat, een hele prutte kommer er wel voor. Maar ja, we moeten nee zeggen, want dat mij niet meer. Na 2 jaar geen vuurwerk ben de meesten blij dat het bij mij. Ja, ik vind het wel leuk, hè? Ja, dat is dan nog wel een beetje een afwijking van vroeger. Even wat vuurwerk aansteken met hart en nee. Nou ja, we gaan voor het hier net vol plezier ervan hoor. Dus toen zitten we al hier tussen in corona. Dus nu kunnen we weer even genieten. Mooi uiteinde. Ja, je mag. Geniet ervan. Ja, doei.